Tijd voor het wekelijkse nieuwsoverzicht van Omroep Zeeland. Met daarin onder meer lintjesregen, Koningsdag en ook boetes voor rellen in Arnhemuiden. De gemeente Schouwen-Duiveland en de projectontwikkelaar van Brouwers Eiland troffen elkaar maandag bij de Raad van State in Den Haag. De projectontwikkelaar wil 300 huisjes bouwen op eilandjes in het Gevelingenmeer. Maar de gemeente haakte na een aantal jaren toch af. De projectontwikkelaar eist nu 90 miljoen euro schadevergoeding van de gemeente en beschuldigde Schouwen-Duiveland tijdens de zitting van onbehoorlijk bestuur. De zaak werd in Den Haag gevolgd door een aantal Zeeuwse belanghebbenden. Ik ben wel optimistisch. Ik denk dat we samen, natuurlijk met de gemeente nu samen, denken dat we voldoende argumenten nog steeds hebben. Want het zijn dezelfde argumenten waar we ook de vorige keer al eerst mee gewonnen hebben. En nu is het vooral natuurlijk de gemeente met bestemmingsplan. Maar onze argumenten staan natuurlijk recht overeind. Het is cruciaal. Wij windsurfen daar. Dat doen we elke dag, elk weekend. Dus het is heel belangrijk voor ons, ook om hier weer te staan. Het was maandag niet de eerste keer dat de zaak Brouwers Eiland diende voor de Raad van State. 4 jaar geleden, in 2018, ging het bij de Raad van State ook al over Brouwers Eiland. Toen werd het hele plan onder de loep genomen. Surfers klaagden over de wind die weg zou vallen als er huisjes in het Gevelingenmeer zouden komen. En natuurliefhebbers klaagden over de verstoring van flora en fauna. De uitkomst was dat de Raad van State in april 2019 bepaalde dat Brouwers Eiland niet mocht worden aangelegd. Maar de projectontwikkelaar Brouwers Eiland BV stelde daarna aanpassingen voor om toch aan alle eisen te voldoen. De genadeklap voor het Huisjespark kwam toen de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland in november 2020 weigerde het bestemmingsplan vast te stellen. De projectontwikkelaar vindt dat de gemeente daarmee een fout heeft gemaakt en eist een schadeclaim van 90 miljoen euro. Daarover gaat het nu bij de Raad van State. De Raad van State gaat geen uitspraak doen over die claim van 90 miljoen. Wel over de vraag of de gemeente Schouwen-Duiveland juridisch juist heeft gehandeld. De politie heeft begin deze week al veel tips binnen over het ongeluk op de A1... waarbij vorig weekend een echtpaar uit Axel gewond raakte. Uit beelden van de dashcam blijkt dat het busje waar de 66-jarige man en een 64-jarige vrouw in zaten van de weg werd gedrukt en een paar keer over de kop sloeg. De slachtoffers moesten door de brandweer uit hun auto worden bevrijd. Voorafgaand aan Koningsdag kregen 102 Zeeuwen dinsdag een lintje. Nooit eerder werden zoveel vrouwen onderscheiden, hoewel ze met 44 nog steeds in de minderheid zijn. Behalve in Goes, daar kregen meer vrouwen dan mannen een lintje. De nieuw gedecoreerden waren traditiegetrouw met een smoes dus naar de uitreiking gelokt. En de verrassing was daardoor groot. Pas had iemand het kwam zeggen van de gemeente van... ben die Florine de hond en u wordt onderscheiden. Toen viel het kwartje pas. Dus toen vloeiden de tranen van emoties. Ik dacht dat het voor iemand anders was. Maar toen kwam de secretaris van de burgemeester en die zei: mevrouw, het is voor u. Nou, dan ben je toch even stil. Burgemeester Margot Mulder heeft vorig jaar een oproep gedaan om de vrouwelijke vrijwilligers ook wat meer voor te dragen voor een lintje. Omdat ze bij de ceremonie altijd ondervertegenwoordigd waren. En dat is dus gelukt in Goes. Ik ben blij om te constateren dat dat vandaag gewoon 50-50 is. En dat is denk ik precies hoe het ook in de samenleving ten aanzien van dit soort belangrijke werkzaamheden is. De huisartsenpost in Oostburg blijft 's nachts gesloten. Dat is besloten na een proefperiode van een half jaar. West-Zeeuws-Vlamingen die tussen middernacht en 8 uur 's ochtends medische hulp nodig hebben, moeten bij de huisartsenpost in Terneuzen zijn. Mochten patiënten nou niet in staat zijn om naar Terneuzen te rijden, dan komt de huisarts naar de patiënt toe. Of in geval van spoed natuurlijk een ambulance. De nachtelijke sluiting van de HAP in Oostburg moet de werkdruk van huisartsen daar verlagen. Tot een half jaar geleden moesten Zeeuws-Vlaamse huisartsen 2 keer zoveel nachtdiensten draaien dan in de rest van het land. Dat is met de nachtelijke sluiting verleden tijd. In Vlissingen is dinsdag het startschot gegeven voor de restauratie van de muur van Altena. De stenen zeewering die de binnenstad van Vlissingen al sinds de 16e eeuw beschermt tegen het hoge water. De restauratie kost 2 miljoen euro. Tijdens de restauratie wordt de eeuwenoude muur zorgvuldig onder de loep genomen. Maar aan de onderkant, of misschien aan de binnenkant van de muur, zijn er misschien nog dingen te vinden. Er zitten behoorlijke scheuren in de muur. Nou ja, die moeten helemaal uitgehaald worden. Dus ja, wie weet wat. Schatgraven, hè, wordt het? Ja, het is wel een spannende klus. Dus niet alleen restaureren, maar wellicht vinden we nog andere bijzondere dingen.
Woensdag 27 april, Koningsdag. Ik ben er helemaal klaar voor. Ja, oranje boven. Oude en vertrouwde plaatjes woensdag. Voor het eerst in 2 jaar weer een echte Koningsdag. In Kloetingen werd traditiegetrouw flink uitgepakt met optredens en verschillende activiteiten. Zoals ringrijden. Op alles met een wiel en zonder motor. Het feest in Kloetingen trok veel mensen, ook van buiten het dorp. Ja, en dat kunt u thuis niet vinden in Nieuwdorp? Jawel, er waren spelletjes. Maar ja, Er waren spelletjes. ja, er waren spelletjes, maar ja, dan zijn dat andere kinderen. Nee, het is leuker met de kleinkinderen toch? Ik kijk echt wel uit naar Koningsdag in Kloetingen. Mijn broer is in Brabant gewoond, dus die kijkt uit naar carnaval. Gelukkig hebben we dat hier niet, maar hier hebben we dan weer Koningsdag als compensatie. In Goes kregen Oekraïense vluchtelingen die in de Marnix-flat wonen een stoomcursus Koningsdag, inclusief het eten van een tompoes. Yes, it's very tasty. Thank you. And she eats also. Maar niet iedereen had meegekregen dat calorieën vandaag niet tellen. It looks good, but I can't because I have to look very good. In Kortgene geen speciale activiteiten, maar zoals altijd teentje, eten, beentje. En dat is eigenlijk ook wel zo fijn. Ja, het is feest, hè? En ja, ik ben een import Kortgeense, moet ik eigenlijk zeggen. Maar ze maken er ieder jaar wel weer een feestje van. Ja, het is heel anders, maar sowieso hè, afgelopen jaren. Ja, gewoon gezelligheid, elkaar weer ontmoeten, leuke spulletjes en spelletjes voor die kinders. Ja, gezellig met z'n allen bij elkaar en leuke activiteiten voor de kinderen. Dus zeker leuk om elkaar weer zo te zien. En uitgerekend de meest uitgedoste bezoekers komen uit België. Mijn moeder is een Nederlandse. Ik heb altijd in België gewoond. Maar dat is er met de paplepel ingeduwd. Zullen ze in België zeggen als u hier zo op tv zo terugzien in Nederlandse vlag gehuld? Dat begrijpen ze in België. Dat snappen ze niet. Nee. In de haven van Vlissingen is bijna 1500 kilo cocaïne gevonden. De douane vond de lading drugs tijdens een controle op fruit in de haven. De drugs zijn in beslag genomen en daarna vernietigd. Het is niet voor het eerst dit jaar dat drugs in de haven van Vlissingen zijn onderschept. Zo is begin deze maand 200 kilo cocaïne gevonden, die onder een schip was vastgemaakt. De 39-jarige man uit Zaamslag, die bij een eenzijdig ongeluk met zijn auto over de kop sloeg, blijkt zwaar onder invloed te zijn geweest. Hij had zowel alcohol als drugs gebruikt. Er zat ook een 2-jarig jongetje in de auto. Het kindje raakte licht gewond. De man sloeg op de Graaf Jansdijk in de buurt van Axel over de kop en verliet daarna de plek van het ongeluk. Hij probeerde zich vergeefs voor de politie te verstoppen in het water, maar werd na een korte zoektocht toch uit de rietkragen geplukt. 1,5 jaar lang stonden ze op het bouwterrein van de nieuwe sluis in Terneuzen. 10 meters hoge torenkranen. Maar ze zijn nu niet meer nodig en worden 1 voor 1 afgebroken. En dat betekent dat de kraanmachinisten afscheid moeten nemen van hun werkplek en van het bijzondere uitzicht. When the sun is going down, it's really beautiful to see that. When we have time, sometimes we don't have time to even know that you are in a crane. Op een werkdag zat de kraanmachinist 9 uur achter elkaar in de cabine van de bijna 60 meter hoge torenkraan. We eat over there, we take our breaks over there. We just come down if it's really necessary. For the bathroom. Yeah, exactly, for the bathroom. And then we just stay there working all day long. Voor Adriano stopt het werk op het bouwterrein nu. En niet alleen voor hem. Ook zijn baas is bijna klaar met de werkzaamheden op het terrein. Het betonwerk en het buitenhoofd is vergereed. Dus daar waren de torenkranen specifiek voor bedoeld. En op het maaiveld komen nu de nieuwe werkzaamheden waar de torenkranen dus ook gewoon voor in de weg staan. Dus dat gaat met andere kranen uitgevoerd worden. De eerste 2 torenkranen zijn al afgebroken. De laatste verdwijnt in juli of augustus. Provinciale staten willen antwoorden en geld van het Antwerpse bedrijf 3M om de PFAS-vervuiling in de Westerschelde aan te pakken, bleek bij de laatste vergadering van de staten. In Vlaanderen begrijpen ze de wens van de Zeeuwen. De 3M-fabriek bij Antwerpen loosde jarenlang illegaal PFAS op de Schelde. En PFAS kan op de lange termijn kanker en auto-immuunziekten veroorzaken. Een speciale onderzoekscommissie van het Vlaams parlement heeft onderzoek gedaan naar de PFAS-vervuiling in Vlaanderen. Zij kwamen tot de conclusie dat 3M op moest draaien voor alle schade die ze hebben aangericht.
Niet alleen in Vlaanderen, ook in Nederland. Het lijkt me evident. Als er in Nederland ook schade is ontstaan door die vervuiling, dan is het evident op het ogenblik dat daar een procedure wordt opgestart dat Nederland en Zeeland zich aansluiten. Het Vlaams parlement is in haar rapport niet alleen heel kritisch op 3M. Ook de Vlaamse politiek krijgt een veeg uit de pan. Ja, omdat administraties heel erg binnen hun eigen koker, binnen hun eigen vakje blijven en te weinig op zoek gaan naar informatie die er buiten te vinden is. We hebben zelfs gemerkt dat verschillende administraties chemische stoffen met een andere naam benaderen en dus helemaal van elkaar niet weten wat er aan de hand is. Zeeland merkt ook de negatieve gevolgen van het Vlaamse PFAS-probleem. Bijvoorbeeld doordat met PFAS vervuilde grond die vrijkomt bij het graven van de tunnel voor de Oostzeeoverbinding ergens naartoe moet. We weten ook dat een stuk van die grond naar de Nederlandse grens gebracht zal worden. Het is het maar zien of dat allemaal veilig kan, of dat die concentraties niet te hoog zijn. En dus die kosten die zullen uiteindelijk natuurlijk ook verhaald worden op het bedrijf. Een wens van de Zeeuwse Staten is dat Rijkswaterstaat zelf monsters van die grond neemt en onderzoekt. Maar dat ziet Shields toch niet zitten. Ik denk dat dat een beetje dubbelop zou zijn. Ik denk dat het veel belangrijker is om tussen de landen protocollen af te sluiten over hoe verlopen die metingen. Eigen Nederlandse metingen zijn volgens het parlementslid niet nodig om het vertrouwen tussen Zeeland en Vlaanderen op dit dossier te herstellen. Er is natuurlijk een beetje vertrouwen in de democratie. Wij zitten er nu bovenop en dan kan Zeeland altijd eens bellen naar het Vlaams parlement om te vragen hoe het ermee zit. Maar je kan er wel donder op zeggen dat dit niet meer terug in slaapgewicht wordt, dit dossier. Bij een brand bij speelboerderij Klokhuis in Sint-Arendskerke zijn zo'n 40 scooters in rook opgegaan. De brand ontstond in een opslagruimte voor accu's en opladers van elektrische scooters. Bezoekers konden snel in veiligheid worden gebracht. Voor die kindjes was het denk ik wel heel erg schrikken hoor. Dus we doen vandaag nog even een mailtje naar alle mensen die gisteren hier waren. En even te bedanken voor het geduld wat ze hadden en voor de schrik natuurlijk. Die het bij hun ook eventjes veroorzaakte. De opslagruimte was nog maar pas ingericht. Ja, we hadden een leuke samenwerking met een Solex verhuurbedrijf. We hebben afgesproken om alle Solexen van hun vanuit Klokhuis te gaan verhuren. Dus dat waren natuurlijk nogal wat voertuigen. Dus dat was een hele leuke samenwerking. Maar helaas is een gedeelte van de Solexen wel in rook opgegaan. De speelboerderij kon na de brand gewoon weer open. En voor rellen in Arnhemuiden tijdens de afgelopen jaarwisseling hebben 35 jongeren een boete gekregen, meldt de politie. Oudejaarsdag en de nieuwjaarsnacht in het dorp verliepen zeer onrustig. Er waren meerdere vernielingen en brandstichtingen. En agenten en ME werden bekogeld met explosieven door een groep van zo'n 100 jongeren. De boetes zijn uitgedeeld voor het overtreden van het samenscholingsverbod tijdens de jaarwisseling. Eerder werden al 5 jongeren opgepakt voor de rellen. Zij moeten later nog voor de rechter verschijnen. Een 31-jarige Terneuzenaar moet 8 jaar de cel in voor poging tot moord tijdens een schietpartij 10 jaar geleden. En ook moet hij de slachtoffers €24.000 schadevergoeding betalen. De uitspraak is een groot verschil met de eis van 37 dagen. Omdat poging tot moord niet bewezen zou kunnen worden, maar dat is dus nu wel. Bij het schietincident in 2012 in Terneuzen raakten een man en zijn moeder gewond. De man kan nu niet meer werken door het incident. De schietpartij was het gevolg van een vete tussen 2 rivaliserende gewapende groepen. Dat de Terneuzenaar nu na 10 jaar alsnog is veroordeeld komt door de advocaat van de slachtoffers, die zich vastbeet in de zaak. Opnieuw een auto-ongeluk met dodelijke afloop op de N59. De weg tussen Zierikzee en de Zuid-Hollandse eilanden. Dit keer tussen Nieuwerkerk en Oosterland, waar 2 auto's frontaal op elkaar botsten. Een van de bestuurders kwam daarbij om het leven. Het is nog niet duidelijk wat er nou precies is gebeurd. Voor veel mensen is het ongeluk van gisteren nog heel erg vers. Veel mensen praten er liever ook niet over. Ook omdat ze niet weten hoe het ongeluk waarbij 1 dode viel kon gebeuren. Je hebt zoiets van, we gaan het weekend maar weer niet meer weg, zeg maar. Dat vind je dan toch niet fijn op die weg. Om over die N59 te rijden. Ja. Ik ga sowieso bijna altijd over de Dam, de Brouwersdam. Ook voorzitter Chris Timmerman van de Dorpsraad Nieuwerkerk is ervan geschrokken. Triest, heel verdrietig dat er nou weer een ongeval gebeurd is. En ik hoop dat er nu toch zo snel mogelijk actie ondernomen wordt.
Want in de afgelopen jaren zijn er al vaker ernstige ongelukken gebeurd. In 2017 besloten de gemeenten Schouwen-Duiveland en Goeree-Overflakkee gezamenlijk het probleem bij de toenmalige minister aan te kaarten. De N59 is immers een rijksweg, maar tot nu toe zonder resultaat. Wat Timmerman betreft is de oplossing simpel. Een soort rondweg rond Nieuwekerk te leggen die dan helemaal vrij lag, zoals de N59 op Goeree-Overflakkee ook helemaal vrij ligt. En ja, dat zou gewoon de oplossing zijn. Dan kan dat een ruime brede weg worden. En ja, dan het lokale verkeer kan hier gewoon gebruik van maken. Maar op straat zijn de meningen verdeeld. Zo vindt de een dat het niet aan de weg ligt, terwijl de ander het daar juist wel aan wijt. Ik vind hem vrij smal. Vooral als je een vrachtwagen voorbij rijdt, dan gaat het maar net. Hij is vrij smal. Ja, vind ik wel. En zou dat, denkt u, dan helpen als hij wat breder zou zijn? Ja, je hebt dan wel het gevoel dat het wat veiliger is. Hè? Dat je hebt meer ruimte om te rijden. Er komen steeds meer vakantiegangers bij. En wel vakantieparken. Maar dan moeten de wegen ook wel aangepast worden. Want vol is vol en zo gaat het niet meer. Ik heb het zelf ook wel eens meegemaakt als je daar ergens oprijdt. Dat je zegt van, hoe kan dat nou? Waar is die wagen gebleven? Maar het gebeurt gewoon. Het is gewoon een ongeluk. En dat kan iedereen overkomen. In de haven van Vlissingen is een nieuw schip gedoopt, de Orion. Het is een offshore schip van ruim 200 meter lengte en met een hijskraan aan boord die 5000 ton kan tillen. De Orion is een installatieschip dat wordt ingezet voor de bouw van windmolenparken op zee. Het schip haalt de onderstellen van windturbines op en zet die op volle zee op zijn plek. De thuishaven is Vlissingen, al zal de Orion daar niet vaak zijn. Wel, ze vertrekt over een tweetal weken naar de Baltische Zee, omdat daar het eerste werk plaatsvindt. Nadien hebben we een aantal jobs in de Nederlandse wateren, dus dan zal Vlissingen zeker weer aangelopen worden. En nog later gaat het schip ook naar de Verenigde Staten. Dus van een echte thuishaven kan je moeilijk spreken, maar als er al een thuishaven is, operationeel, is het eigenlijk wel Vlissingen. Weet u het nog, afgelopen februari toen 3 zware stormen over ons land raasden? Dudley, Eunice en Franklin. Zeeuwen die toen schade hebben opgelopen moeten mogelijk nog een half jaar wachten totdat alles is opgelost. Door een tekort aan bouwmaterialen, drukte bij bouwbedrijven en het wachten op goedkeuring van de verzekering duurt de afhandeling van de stormschades lang. Er zijn diverse wijken, ook als je goed een rondje heen kijkt, dat er nog stormschades hersteld moeten worden. Een dakpan rechtleggen of terugleggen, dat is vrij vlug gedaan. Alleen zoals u hier ziet, missende muurafdekkers, ja, er zit hem toch een stukje levertijd op de materialen. De ergste schades, zoals lekkages, zijn inmiddels hersteld, maar minder urgente schades moeten in veel gevallen nog gerepareerd worden. Dan moet je denken aan afgewaaide dakpannen, zonnepanelen die beschadigd zijn, dakvensters die beschadigd zijn, kapotte dakgoten die door vallende pannen ook kapot gegaan zijn. Dat zijn eigenlijk wel de meest voorkomende stormschades. De meeste mensen hebben er begrip voor dat ze nog even moeten wachten totdat hun stormschade hersteld is. Dat wachten vinden ze op zich niet zo erg, als ze maar weten waar ze aan toe zijn. Gelukkig kunnen we dat uitleggen, met name de levertijden en inderdaad de drukte, de planning. En de goedkeuring van de verzekering, zij is natuurlijk zelf bij betrokken. Dus dat alles bij elkaar levert wel het begrip op van de klant dat ze iets langer moeten wachten. En in Sas van Gent is sinds deze week een officiële camperplaats te vinden, gelegen aan het water op het eiland van Sas. Er zijn nu voorzieningen zoals een vuilwaterstortplaats en stroom. Vroeger werd er al veel illegaal gekampeerd op deze plek en hoefde er niks betaald te worden, maar dat is nu anders. Ja, vroeger was het een klein beetje een vrijstaat. Dan stonden er 50, 60 en ja, geen voorzieningen. Ja, het zal even wennen zijn voor de meesten, maar dat komt helemaal goed. We hebben een mooie plek, de voorzieningen, basisvoorzieningen zijn er en ja, laat de mensen maar komen. Ik betaal graag als ik water kan nemen, elektriciteit en zo. En ik ben niet ver uit de buurt, want ik woon maar 2 kilometer verder. Ik woon juist over de grens, ook op de Oostkade. Er zijn 25 plaatsen voor campers en reserveren is mogelijk. En tot zover dit weekoverzicht. Zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag. Alvast een hele fijne zaterdagavond en graag tot morgen.